Ja, ik dacht, het is mooi weer. En dacht, ja, laat ik maar eens eventjes wat snoeien, wat uitgebloeid is. Zoals de zonnekruid. Natuurlijk ook de phlox heb ik netjes teruggesnoeid. Die was ook uitgebloeid. En daarachter de, hoe heet dat ding nou? Ik kan er even niet op komen. Maar ja, goed, maakt niet uit. Kom ik straks wel op. Het is ook de tijd om, om natuurlijk bollen te plaatsen. Zoals natuurlijk. Tulpen, narcissen, krokussen, hyacinten, noem het maar op, alles wat je mooi vindt. En de bolle gewassen die je dus mooi vindt, die kun je plaatsen nu, het is september. Ook is het mooi een tijd om planten te splitsen en te delen. Ja, ik zal hier een linkje onder zetten, kun je zien hoe ik dat ooit een keer gedaan heb. Ja, anders moet je die hele lijst af om te gaan zoeken, dus dat is wel wat handig. Ja. Nou. Kijk, en ja, ik doe dat stap voor stap. Zo snoei ik iedere keer wat. Iedere keer wat uitgebloeid is, gaat eruit. Totdat ik een kale tuin overhoud. Ja, zo werkt dat hier. Nou, dus ja, de rest staat nog mooi. Te bloeien, zoals jullie kunnen zien. Deze ook. Kijk, die haal ik niet weg. Ik wacht eerst tot die mooi is afgestorven, of in ieder geval in elkaar begint te zakken. En dan gaat hij weg. Ja. Nou, en hier staan ook nog wat mooie roosjes in bloei. Ja, met het weer is het nog goed. Maar hier heb ik wat planten weggesnoeid die uitgebloeid waren. Nou, dit laat ik allemaal staan. Dus, ja, het is nu eigenlijk de tijd om rustig aan te gaan snoeien. Alles wat uitgebloeid is, kan eruit. Zoals ook hier de portatella. Deze kant ook. Nou, daar stonden dus de phlox en het zonnekruid die ik heb weggesnoeid. Die dus uitgebloeid waren. Dus ja, nou, dit staat er dan ook nog mooi bij. Dus alles wat er nog mooi bij staat, lijkt er nog mooi bij staan. Dus ik ga stap voor stap alles wegsnoeien wat uitgebloeid is. Kan eruit. Dus wil je zien hoe ik plantjes gesplitst heb? Dan kijk onder in de link en zal ik het jullie laten zien hoe ik dat destijds, in, volgens mij was dat vorig jaar ergens, gedaan heb. Ik zou zeggen, veel plezier vandaag. Maak er een mooie dag van en tot de volgende keer. Doei doei!